Every morning at the mine, you could see him arrive. He stood 6'6" and weighed 245. Kind of broad at the shoulder and narrow at the hip. And everybody knew he didn't give no lip to Big John. Somebody said he come from New Orleans, where he got in a fight over a Cajun queen, and a crashing blow from a huge right hand sent a Louisiana feller to the promised land. Big John. Big John, Big John, Big Bad Ik zie het blok hout uit en dan sjog ik hem erin en dan weet ik wat er al moet. Wat vet moet. En dat begint meestal met de kop en dan groeit het hele beest erachteraan. En dat is een gevoel. Denk ik net dat ik dat oorbrengen kan aan iemand, dat ik dat in je leren kan. Dat is gewoon puur het gevoel van, hé, dat zit erin en als dat vet gaat, dan is het er. Hoe lang doe je dit? Dan nog geen hier. Ik doe dit nog geen hier. En dat is eigenlijk per toeval van, hé, ik heb al kunstschilder, op elk hobbyvlak heb ik alles wel dingen. En eigenlijk is het nou van, nou, ik pak de kettingzaag en een blok hout. En dat lukte. En dat lukte dermate goed dat iedereen enthousiast werd. En ja, dan wil je zelf ook enthousiast. Dus dan ga je verder. Nou, en dan binnen hier is dat uitgegroeid tot een, een hobby, maar een grote hobby worden. Dit is mijn trots. Hoe lang ben je hier met Waan de West? Ik denk meer dan een maand. Zo. Ja, en dan elk vrije uurtje wat ik hier dan... ja, dat moest erin. Moest ik wel eens even ophouden, hè, want dan sjost het net meer. Het is er steeds dicht op. En dan is het wel eens moeilijk om verder te gaan en dan stop je gewoon. En dan horen dat dan krijg ik weer frisse moed en dan sjog ik het ik weer. Ja. Maar dit is echt... Dit is jouw maat. Dit is mijn maat en grote beuk. Hij weegt nu nog een 100.000 kilo. Dus het bloedt een stevige jongen. En mij gaandeweg dat ik daarmee bezig was, toen dacht ik daaronder, ik heb nog ruimte. Dus dit werd mama met 2 berenjongen. Zo. En zelfs een leuk detail daarvan, hij had eerst even bij een familielid van mij staan. En toen wie er iemand een hinder en die dwarste er net al. Want die uit instinct, zeg maar, herkende die toch van, hé, dat is net goed, daar moet ik net langs. Nou, dat vond ik leuk om te jaren, want dan is je goed maken. Voor mijzelf sjog ik in een stuk hout iets zitten en dat kent eruit. En zo word je dus Banzai John. En zo word je dus Banzai John. Jongen, wat best. Kruipeltje. Kom maar. Dit is Kruipeltje en die heb ik gekregen omdat er voort moest. De poorten mijn naar je krom en de laaier. Dat is ik dan voort. Hier in mijn armen zet om te verzoeken. En dan heb ik hem aan nou is het nou wat worden. En dan neem ik hem altijd Kruipeltje. Maar dit is dan lucht, zo. Oh nee. Ja. Maar dat is wel apart, een fjouweling min in de winter net. Nou, de mensen om deze te eten. Ja. Deze die laat een beber in. Nou, en dat is een geitje, jongen. He, dat moet groot worden. Over de winter zie ik alles vol staan. Ja? Ja, de eerste winter dat ik weinig heb. Maar je neemt een afscheid van het spul? Nou ja, dat moet wel. Hoezo? Nou, dit is voor mij het laatste. Ze doen niks meer aan me. Ik ben bestraald en alles en het is uit. Ja, ik weet niet hoe je dat beschermt moet, maar
Ik moet nog wat zien hier maar. Maar het is op. En dan houdt alles op, hè. Het is ja, moeilijk. Ik vind het zelf moeilijk. Laat me het zo zeggen. En oren maakt het niks uit, maar zo is het toch. Je moet het zo zien dat je 30 keer bestraald bent. En die maken het meer en alles houdt op. En je zit onder de morfine van ellende, dan is het moeilijk. Maar ja, het is, ik heb al 42 jaar overleefd. Ik heb naast 42 jaar overleefd. Heb je al 42 jaar kanker? Ja. Toen ik maagkanker, hij de hele maag eruit halen. Dus dan wist het ook wel. Hoe heet die jou dan? Zat de darmen niet. En bij lietse bietjes. En die jood maken het ene en moos maken het oren. Nou ja, wat heb je, hè? Kijk wat hier. Hup. Zag je dat? En hoe lang hebben je nog, volgens de dokters? Geen idee. Het is dan lucht. Dus ik krijg luiltjes, zei je weer naast je. En one. En dit is dus het naaienlid. Ja. Maar ja. Als ik het maar beleef. Nou, kom maar. Eventje. Je hebt nog een bultje aan hier. En nu is Worman die dat hoofdbekapping, zo. Heb ik nog daar de hoofdwieders van. Ik koe alles kwijt, een klein beetje, maar dan heb ik niks meer. Dan zie ik nergens meer zien aan en dan is het uit. En nu heb ik nog wat. Tenminste, dat vind ik. Ja, ik zal het wel niet goed doen, maar ja. Zo is het een keer. En dan heb je wat betalen. Ja. En dan is alles uit. Ja, wat moet je dan? Je kan ik niet al daarna eruit zetten. Nee. Ik ben het, hoe staat het juist? Momentelijk, Maar deze temperatuur. nee, ik zou zeggen, momentelijk was dat wel altijd. Het leven van Douwe is altijd wel heel bijzonder geweest. Het had echt wel een bijzonder verhaal. Daarin had God wel een bepaalde plak, maar die is net altijd net duidelijk. En toch moest wel altijd graag er wel wat over jaren en dat ik er ook met jou over praten en zo. En wat voor mij ook altijd een hele belangrijke psalm dat in die weg staat, is altijd de psalm 139. Heere, gij doorgrondt en kent mij. Gij kent mijn zitten en mijn opstaan. Gij verstaat van verre mijn gedachten. Gij onderzoekt mijn gaan en mijn liggen. Met al mijn wegen zet gij vertrouwd. Want er is geen woord op mijn tong of zie, Heere, gij kent het volkomen. Mijn gebeente was voor u niet verholen toen ik in het verborgene gemaakt werd. Gewrocht in de diepte van het aardrijk. Uw ogen zagen mijn vormeloos begin. Als ik ontwaak,
dan ben ik nog bij u. De mensen beginnen mij dit te meten, dan hoop ik dat ik het daaraan waarin zit. Ja. Hoop ik. Want je moet, ik kan wel zeggen dat ook net, maar je weet het nooit. Tenminste, zo beschouw ik dat. Nou, ik dat maar weer uitdenken. Maar als je nou ben krijgen, een kruipeltje, hè?